Marius, wir sind hier von der bei Schtrucklaunt. Es ist ein sehr, sehr schöner Tag. Wir haben 18 Regen gehabt, 4 Nacht. Sehr schön, als es hier war. Ich habe meinen Bruder Obram hier von der. Der wird mich von der vielleicht halt mit Eten merken. Muss sein, was er gleich von Eten merken. Erst ich komme hier ein bisschen spazieren. Und so, muss sein, was wir für Eten haben. Er wird mir von der vielleicht mal eine Idee geben, was wir wollen merken. Was läufst du davon? Na ja, ich freue mich hier zu sein, die Schtrucklaunt. Dankeschön für mich anladen. Und ja, wir wollen mal von dem ein bisschen eten machen. Was läufst du davon? Weißt du, wir haben ein bisschen noch was gehungert von Schwienfleisch. Ein bisschen Fajitas machen von Schwienfleisch. Wir haben so ein feiner Pork Tenderloin mit Reis. Was läufst du davon? Ich glaube, das wird sehr schön schmecken. Okay, da werden wir gut Fleisch reinmachen. Okay, wat we doen wel is, we gaan hier een beetje van kilo, wat we noemen pork tenderloin, Schweinfleisch. Een beetje van kilo, we worden dat meeste vaat oder Sehnen aufschneiden, als je loopt het aan, aber we worden het losschneiden. We gaan cut most of the fat off of it. It's about a kilo and a quarter of pork tenderloin. Ja, we worden het alle losschneiden en dan als het eruit zum Abschneiden. Okay, next wat we doen. Gaan we dat vlees nog 2 snijden. Waar we dat in zo'n enge eerst snijden. En dan willen we dat in zeer dunne streameltjes snijden. Maar dat is het. Da wil ik je mal wijzen wat we voor spices brauchen voor onze fajitas. Hier haben wir 1 Teelepel chili powder, 1 teaspoon. Und hier haben wir 1 Teelepel Salz, und ich glaube, das ist zu viel, und die wird weniger, 1 teaspoon Salt. Und hier haben wir 1 Teelepel Paprika, 1 teaspoon Paprika. Und hier haben wir 1 Teelepel Zucker, 1 teaspoon Sugar. Hier haben wir einen halben Teelepel Chesnickpulver, half a teaspoon garlic powder, halve Teelepel Seppelpulver, half a teaspoon onion powder. Und hier haben wir ein Viertel Teelepel cumin, comino, quarter teaspoon cumin. Und hier haben wir ein Viertel Teelepel Pepper, quarter teaspoon pepper. Nu werden wir alles tot mixen und dann werden wir das Fleisch anzühlen. En weet je wat, hier is de list van alle species wat we van hier gebruikt hebben. Aber wenn je op eens andere Fleischpulver haben, species wat je gleich, dan braucht je dat. Here's a list of all the spices we use today. Okay, that will we nemen and mixing all these spices top. We're gonna mix all the spices together, give it a good stir, and then we're gonna marinate the meat. En dan will we dat Fleisch met deze species aanzuilen en van ongeveer 2 Stunden laten ze staat rühren. We're gonna marinate the meat for about 2 hours. Kraakt ze staat en dan boren we Fleisch en dan van daar weer. Okay, hier haben wir das Fleisch. Alles in Stringeltjes geschnitten, wo die Spezie alle machen. En dan wollen we dat durchkneten. Fein durchkneten en dan wollen we dat voor 2 Stunden zo laten rühren, dat het alle fein durchtragen dat. En dan willen we dat broeden. We're gonna mix it well, and then we're gonna let it marinate for 2 hours. And then we're ready to cook it. Hier zijn al de stromen gruins wat we willen broden. Okay, hier hebben we voor alle gruins wat we willen broden. Hier hebben we een sippel, een gele peperschout, een rode en een groene, dat zijn de bell peppers, chili marron. En hier hebben we pilsje. Als je gleich de pilsje maakt, als je gleich niet, wie gleichen. Hier haben wir ein paar Jalapenos, hier haben wir Avocado, ein paar Tomatoes, eine Zitrone, ein Cilantro, und ein bisschen Guacamole mehr von Luther. So nu wollen wir die Gruins alle 2 schneiden und dann von da wieder. Okay, wat we dan wel doen, is dat we nu al dat Gruins 2 schneiden. Eerst fangen we aan met de groene peperschouten en we willen dat alle in zeer fijne, kleine stremeltjes schneiden, zodat dan onze fijne tortillas aanpassen dat. De groene peperschouten, de gele en de rode willen we alle smak en stremeltjes snijden.
En wanneer we dat dan is gaan, dan te go de laatste waar we geloof ik nog de pilsje wel we opmaken. Ik weet eens die mensen leven niks pilsje, dan kan je die uitloten. Maar wie gleich een zeer pilsje. En dat is wat we dan worden doen. Hier hou nog wat jalapenos, werden niet gleich, kan je die ook uitloten. Maar wie gleichen die, we nemen dat zoetig eruit. En dan doen we die ook een fijne, kleine stremeltje snijden. En dan hebben we nog te laatst nog een fijne sippel, er vielleicht twee weer een sippel het ligt door, zo wel ik twee stuk. Dat ook een fijne schelbetje snijden, zo staat. En dan dat alle door en een ploot nemen en dan zijn we rijdt om afhangen te broeden. Niet check hem al. Graag zo staat. Zet dat op wat ik sperkelijk nog eten. Dat 4 hebben we heute. De discos heute. Nu zijn we wat een Fleisch broeden. Oké, nu hebben we den disco zeer fijn heute. We doen een klein beetje olive oil in. We're gonna add a little bit of olive oil and we're gonna start cooking the meat. And it's very important to have a very hot grill or disco or hot plate. That's zeer wichtig dat einer den disco oder wo immer einer dann Fleischbuben broden dat het heet is, dat het voets losbroden dat het niet nog een gelegenheid heeft van vaart te tragen oder ergens wat. Dat is fijn waar het rein voets loskeren dat. Kijk maar dat, kijk dat hier heeft zich zeer schijn. Dat is echt schijn. Kijk maar. Dat spicy wat we er maken kan. Rek zeer schijn. Kijk maar, nu vangt het aan. Dit is fijn bruin te worden. Zeer fijn. Oh, maar check hem al. Rek zeer schijn. Dat spicy wat we er maken kan. Dat weer bloß kraak raak. Oh, ik luid dat score. Wow, dat hier al aan en dan wou dat drinks nog broden. Oké, nu zijn we rijdt om dat drinks broden. Het eerste wat we worden doen, is we worden doen een klein beetje olivenolie in. En dan het eerste wat we worden doen, is dat we met de sippelen afhangen. Dat eerste met het eerste de sippelen. Waar we die doen en dan waar we die afhangen te broden, wat die afhangen een beetje fijn bruin te worden. En dan waar we met het nächste afhangen. Wat met het eerste met de sippelen afhangen. Ja, krijg ze staat. En die disco is allemaal heet. En dat brood rein voetsloos. Rekt zich al nu al zeer schijn. So, we fangen je aber al aan zo fijn te broden. En dan het nächste waar we de pilsje hier nemen. Kijk hem al. Dat rekt schijn. So, het nächste waar we de pilsje. Zoals ik zei, eens die gleichen niet. Dan laat je die uit. If you don't like mushrooms, leave them out. But we like mushrooms. Dit is waar we dat laatste wegen. Dat gaat niet lang wat ik was aan. Zo, de pilsjes zijn nu ook zo maar score. En dan doen we al de peperschoten nu aan. Zo. Dit zout en peper zoveel als we geloven. En we willen die nicht ganz gut haben. Wir wollen so lange, dass die Peperschoten noch klein bisschen nicht ganz gut sind. We're not gonna cook the peppers all the way. We like them a little crunchy. We wollen haben, dass die Peperschoten noch ein klein bisschen crunchy sind. Das schmeckt bei uns immer ein bisschen besser. Und hier ist ein wenig schmalbrockenes Mehl. Dat een klein beetje zo, als waar het mes uitgebrannt is, want dat schmeckt hem een beetje schuin, krijgt ze staat. Woehoe! Er staat niet meer schmaken clear. Let het mes, kraak, rijdt. Wat de meeste mensen doen, die doen dat vlees hier niet allemaal. Aber wir wollen das Fleisch apart und dann das alle apart reingerufen, dann her können wir dann erst haben von jeder einer so wie dann will. Das liegt erst meist korrekt gut, das braucht man ein paar Minuten, das wollen wir schmecken. Das bleibt das gut.
De peperschoten gaan een klein beetje crunch. Krak zo wat eruit nemen. Dat pakt nog helemaal een beetje nu. Oké, kijk hem al. Dat grijns is nu zeer smakerig. En nu kan we het even klaren. All the vegetables are cooked. Everything is wonderful. Okay, dann erst nu einfach Zeit zum Ovenkast merken. Wir haben das Fleisch alle Taub, all Eier reingemacht. En emmer han, nu waar tortillas opwarmen, voor zo'n mensen wordt het juist gleichen. Ik weet maar wat wezen, nu waar we quesadillas merken met de meeltortillas. En wanneer je corn tortillas gleichen, dan braucht je dat. You can use flour tortillas or corn tortillas. Emmer han, nu waar we hier eerst meeltortillas, waar we van der brauchen, en dan door Käse nemen. En dan waar we den Käse laten fijn versmelten, dat is ook fijn opwarmen. Dat is een beetje arbeid, maar wat je wordt eenmaal van een wat bijzonder hongeren deed. Dat is een beetje extra arbeid, maar wat je hier zo dat immer weer, door kijk maar zo staat. Nu wordt dat laten zo lang opwarmen, dat de Käse fijn versmalten is. En wordt dan een klein beetje een gewicht opzetten. En dan nog een beetje omdraaien. En ik wil wezen dat wordt leuk zeer schön schmecken. Door, nu hebben we den Käse en de tortillas fijn versmalten. En nu zijn we bereid om ons hier een fijne Multi reinmaken. Door. Hier hebben we al een tortillas, ik wil het mal wezen. Kijk mal dat. Oh, maar de Käse is zo fijn versmalten. En dan hebben we ons Fajita Fleisch erin, dat Grijns en dat Fleisch. En dan van dat is gaan, dan wordt nog een beetje guacamole. Dan wordt je hier al over op, maar je merkt guacamole doen. En we gaan hier nog wat van salsa verde. We willen salsa verde nemen, door krakse staat. Hei, ik leer wat plus van jou zeer schijn ook als je. We willen met 2 stuk afhangen. Maar de Käse is zo fijn versmalten. En dan dat Fleisch doen op, maar daar randje en dat zwiel je op. Daar waren een beetje salsa verde nemen en dan een beetje guacamole, krakse staat. En dan wel we omkasseren. Ik leer een woord van jou zeer schijn smaken. Nou ja, dan wel we ook mal smaken. Mijn broer wordt niet hier zijn overom. Die moest voor arbeid voeren. Maar ik had een paar Breedas metgegeven, zodat die wordt uit wegen kan smaken. En we gaan. Ik ben dankbaar voor jullie, ik ben God dankbaar voor onze gezondheid. Dankbaar voor deze schijndag, voor den regen wat we gehad hebben. En dankbaar voor deze schijne maaltijd. Nu willen we dit mal smaken. Check de mal dit. Oei, ik hoop je gleich dat en ik hoop je proeven dat. Krak wat de dochter besteld had. Bloos zeer schijn. Ik kan niet kijken om van hier op hier om daar te proeven. Wow, hier is dit. Maar God je zegen. En loop je weet dat je het geproefd hebt wat het je smaakt had. Ik laat het smaakt zeer schijn.